Dames en heren, het is vandaag een zwarte dag in onze gemeenschap. Er heeft vanmiddag om ongeveer 3:30 een ernstig ongeluk plaatsgevonden in het dorp Twijzel. Tijdens een korfbaltoernooi voor lagere schoolkinderen, waar 1000 kinderen uit onze omgeving aanwezig waren, is er een dugout ingestort. Er zijn kinderen onder het puin terechtgekomen. 5 kinderen zijn gewond geraakt, waarvan 2 zeer ernstig. En 1 van die ernstig gewonden is helaas overleden. De kinderen zijn onmiddellijk naar het ziekenhuis gebracht in Groningen, Leeuwarden en Dokkum. De hulpverleningsdiensten waren zo vlug mogelijk aanwezig en hebben hun werk gedaan. Mijn medeleven gaat uit naar de familie die hun kind moesten verliezen vandaag. Mijn medeleven gaat natuurlijk ook uit naar die ouders waarvan de kinderen nu nog in het ziekenhuis liggen, waarvan nog 1 ernstig gewond is. En ik hoop en bid dat dat goed zal komen. Ik was vanmiddag op de plek van de ramp, van het ongeluk in Twijzel, en heb gezien dat er grote verslagenheid is in onze gemeenschap. Daarna ben ik gegaan naar Serhuisterveen, naar de basisschool de Bennebrege. Want alle kinderen zaten op die school, de gewonde kinderen en ook het overleden kind ging naar de Bennebrege. Er was grote verslagenheid en ik heb de ouders gesproken en we hebben de ouders hulp aangeboden zoveel wij konden. Ook de slachtofferhulp is onmiddellijk ingeschakeld. Morgen vroeg zal er een bijeenkomst zijn in de Bennebrege, de basisschool. En morgenavond zal er ook een bijeenkomst zijn. Plaats, tijd weten we nog niet precies. U kunt dat vinden op de website of social media. Dat wordt ruim bekendgemaakt voor alle mensen die deze ramp gezien hebben en waar het een grote impact op heeft. Dames en heren, zo wordt een hele mooie sportdag heel droevig afgesloten. Het was en het is een drama.